Op camping Burgermermaar hebben ze door de jaren heen al heel wat ondervinding met heegwetter. Maar zo slim als Joert had het nog niet geweest. Ook in jachthaven De Draait in Drachten gaat het mal. Boten hing je scheef vanwege het heel iets heger wordende wetter. En dus komen een soort mensen naar de haven te zien hoe het schip er rond is. Ook de broer Nicolai. Het is haast nog, ja, barbaar. Maar in 1959, 1960, toen had het niks aan west. Maar het is nu al hier, het is nog nooit west aan voorkomen. Het is heug. Het wetter is een verschrikkelijke heug. Nee, dus het is zeker wel een, nou, ik denk wel een hele meter heuger dan normaal. Of nog wel meer. Toen weer. Ja, bij toen vergeleken schiet het wel een meter. Ja. Een paar 100 meter verderop bij jachtwerk Bolt maakt de Joet de lezen zongen. Want er zit goed 30 centimeter wetter in de loods. Een uitzonderlijke situatie. Het is een hele weerde bedoeling. Ja, inderdaad. Het is een hellingloods. Maar we hoeven net de helling en we kunnen zo naar binnen varen. Is het een grote skiërpost voor jou? Nou, we gingen het juist daar ook wat aankomen, jongen. En toen zijn we van, jongens, laten we alles wat beschadigen kan en wat net door wetter kan, laten we dat maar heuger zetten. Alleen er van de morgen, toen zijn we jongens, het nog heuger, want dit hebben wij nog nooit beleefd. Bolt zit vooral in hoe de wan van de loods. Die zoenen net al te lange tijd onder wetter staan kennen.